Zo, goedje. En als je dan nu uit het springstoffabriek wordt aangemerkt als je een paar 100 meter verderop zoet zitten? Nee, dat werk is het niet. Het is allemaal veilig, is het. Het wordt allemaal veilig opgeslagen. En de mensen krijgen allemaal een opleiding, alle buksmeesters in Nederland, aan de Belg. En de veiligheid staat overop. Herladen wordt het maken van kogels genoemd. En dat gaat één voor één met de hand. Zo maakt iedere schutterij haar eigen kogels. Na een cursus over de gevaren en alles volgens een strikt veiligheidsprotocol. Maar dat is volgens de Belgische rechter voortaan niet meer genoeg. Het is niet dat we niet mogen schieten, want een bestaande kogel mag gevuurd worden. Mogen we afschieten met een wedstrijd. Maar het herladen van de kogels, daar zitten we met een probleem. Omdat we de wet en regelgeving daaromtrent verplicht ons eigenlijk te vallen onder een munitiefabriek. De Belgische rechter zegt nu dat een oude wet uit de jaren 50 tot op de letter moet worden toegepast. En dat maakt alle schutterijen aan de Belgische kant van de grens eigenlijk tot springstoffabriek. En daarom moeten ze ook voldoen aan allerlei voorwaarden. Het hebben van een bunker, een aarden wal eromheen en vergunningen hebben die in woonwijken eigenlijk helemaal niet afgegeven worden. Schutterijen zitten dus met de handen in het haar, want eigen kogels maken is er daardoor niet meer bij. Ja, niet normaal, hè. Nog geen enkel onderscheid gemaakt tussen de verschillende kalibers, de verschillende maten van keugel en het bijhorende buskruid wat erbij huurt. Want met name daarin zitten wij veilig, want ons kruid is brandbaar, niet ontplofbaar. Dus eigenlijk wordt er veel te zwaar gekeken naar hetgeen wat wij doen als schutterie. De Schuttersfederatie is inmiddels een lobby gestart om de mogelijk drastische gevolgen kenbaar te maken. Ze hoopt alsnog op een uitzonderingspositie. We hebben nog een aantal maanden de tijd. Het schutterseizoen is nu beëindigd. Start weer in medio april. Dus we hebben een aantal maanden de tijd om te lobbyen, om de politiek aan het werk te zetten en hopelijk een goede uitkomst te krijgen.